leuk, want Ken oordeldrank. Ja, echt fantastisch. ja, cocktails, wat hebben we er meer gehad? Ja, wat roze voor de Rosé, wat hebben we er meer gehad? Doelies. En van die cocktails, dat zei ik al. Ja. Maar wat ken je over de high heel workout. Zie je dat niet dan een beetje zaten? Nee. Nee, maar dat hier we daarvoor doen. Selectie, kilo kwiet. Dat hier we daarvoor doen, dat is ook net succes. Maar nog even, was er ervoor? Ja, we weten nou net waarom komen we bij het station. Jawel, kom maar de bus. Maar de bus. In de strompelen. Ken ik. Ja, met het op 3 hoor je. Met de 20 seconden. Wat hebben we? Oh ja, massage hebben we hier week nog. Ja, We zijn helemaal relaxed van. heb ik. Wat? Paaldans. Oh ja. En dan heb ik hier meer op grond, toch? Nee, ik ging hier maar op de fut en dat is ideaal. Ja. Oh, dat krijg je dus al again. Echt. Echt Helemaal ideaal, top. super.